Naaldvilt plakken in je buscamper. Wij kochten het naaldvilt bij Geluidsisolatiedeal en hebben het zelf opgehaald. De link zie je rechtsboven of in de beschrijving onder de video. Voordeel is dat we konden vragen om de stof niet dubbel te vouwen, maar op een rol mee te krijgen. Om mee te beginnen, draag een mondkapje en een veiligheidsbril. En bedek je haar. Voor je het weet zit je onder de lijm. Zet vooral ook de deuren en ramen open als dit kan. Dan de benodigdheden. Ontvettingsmiddel, lijmspray, bij voorkeur high temp, dat is voor een betere hechting als de temperatuur in je camper in het buitenland oploopt. En een citrus cleaner. Daarmee maak je je spullen schoon van lijm als je geknoeid hebt. Ook op je kleding. Ik heb een toeltje ontworpen met verschillende soorten hoeken en 3D geprint. Hiermee kan je het naaldvilt goed aandrukken in de hoeken. Hier heb ik een haartrekker die gebruik je bij het meubelstofferen. Maar het werkt prima in een buscamper. Een alternatief is deze spatel. Het is om het naaldvilt tussen de randjes te kunnen aandrukken. Een schaar heb je ook echt nodig, maar koop een goede. Dit is een Xor DW8000 en is verkrijgbaar via Volger en Zoon. De link zet ik ook onder de video. Een stevig scherp hobbymes heb je ook nodig met een aantal nieuwe mesjes. Als laatste wat karton om de stof tijdens het lijmen te beschermen en een oude doek. Het is handig om van tevoren eerst even te oefenen en wat testen te doen met het naaldvilt. Het vilt rekt aan alle kanten en dat is goed. Ik heb ook een stuk met de naaimachine gestikt. Gewoon voor het geval er objecten zijn die je beter in vorm kunt naaien. Dat lukt prima. De stiksels blijven goed, hoe hard ik er ook aan trek. Maar door de rek blijft het uiteraard niet zijn vorm houden. Het vilt trekt niet terug. Omdat het naaien goed gaat, heb ik een bies gestikt. Sommige delen in een camper zijn niet zo makkelijk af te werken en een bies kan daarbij helpen. Ik heb 2 soorten touw geprobeerd. Het dunnere, soepelere zwarte touw heeft mijn voorkeur. 2 lippen wordt met dit naaldvilt wel erg dik, dus heb ik er 1 afgeknipt. In mijn werkkamer heb ik een stuk staal uitgezocht met de moeilijkste hoek die ik kon vinden. En deze hoek gestoffeerd uit 1 stuk. Dat is prima te doen. Deze randjes heb ik afgeknipt en een nachtje laten drogen om te zien of het naaldvilt zich terugtrok. Maar nee, het blijft keurig op zijn plaats. Het staal heb ik eerst ontvet. Met dubbelzijdig tape zet ik de bies vast. Zo wil ik straks een mooie rechte lijn creëren in de bus. Ik probeer nu een stukje vilt uit wat een beetje aan de korte kant is. Let maar op. Ter bescherming van de bies houd ik er een stukje karton voor. Wacht tot de lijm draden begint te trekken en dan plak je de stof er pas op. Als je hard aan de stof trekt, wordt het minder breed. Logisch ook, maar doordat de rek aan 4 kanten in het vilt zit, trek je dat weer recht. Handig, de stof wordt er dan wel wat dunner, maar daar zie je niets van. Goed om dit alles te weten. De vleug van het naaldvilt. Als je met je handen over het vilt strijkt en het voelt glad, dan is dat de vleugrichting. Net als je harenkant. Het mooiste is als alle stofdelen dezelfde richting uitgeplakt worden. Ik geef dit aan met een streepje voor de onderkant. De lijmspray gebruiken. Eerst de bus flink schudden. Zorg voor een schoon mondje van de lijm, anders spuit het alle kanten uit. Spray rustig in lange banen, zowel het naaldvilt
als het de beplakken oppervlakte in. Wacht tot de lijm draden trekt en plak hem maar. Eens kijken of de citrus cleaner werkt. En jawel hoor. Ik laat je nog een aantal mogelijkheden zien om naden te maken. Voor de duidelijkheid doe ik dat met 2 kleuren. Naad 1. De eenvoudigste. Koud tegen elkaar aanlijmen. En maak je dus niet druk over een beetje lijm op het vilt, daar heb je de citrus cleaner voor. Naad 2. Over elkaar heen omgevouwen. De vouw naar beneden laten wijzen, zodat het geen stof vangt. Naad 3. Met karteltjes die in elkaar vallen. Naad 4. Grote kartels die ik met een kerf controletang maak. En als laatste kan je natuurlijk ook met een bies werken, zoals ik je eerder liet zien. Gaan we nu dan eindelijk plakken? Nou, bijna. Ik maak ook altijd een stofplan. Teken uit wat je wil gaan beplakken en waar eventueel de naden komen. Dat kan veel stof schelen. Kijk of je bijvoorbeeld stukken overhoudt van de ramen die je kunt gebruiken voor andere panelen. Misschien wel die van de zijdeur. De panelen van de zijdeur. Ik laat je zien hoe ik de panelen van de zijdeur en zeg maar paneelgordijnen heb gemaakt. Ik teken ze op de achterkant van het naaldvilt af, rondom 3 cm groter dan het paneel. Leg het vilt op het paneel en lijm eerst de ene kant en daarna de andere kant in. Werk vanuit het midden. Zo is de kans dat je scheef werkt het kleinst, juist omdat het naaldvilt nogal rekt. Spray in rustige, grote lijnen beide oppervlakken in. Als de delen groot zijn, doe het dan stukje voor stukje. Draai je werk om en doe hetzelfde voor de andere helft van het paneel. Dat was de bovenkant. De randen vouwen van het naaldvilt op het paneel. Op naar de onderkant en de hoeken van het paneel. Spray de lijm langs de rand van het hout en de stof. Wacht tot de draden trekt en plak hem maar. Hoe dichter bij de rand, hoe minder plooien je krijgt. De scherpe hoeken van het naaldvilt vouwen op het paneel.
Ik laat je nog een hoek zien, maar dan een close-up. De ronde hoeken vouwen en plakken op het paneel. We verhogen de moeilijkheidsgraad een beetje en we bekleding een uitsparing. Ga nog even door. Een binnen- en een buitenbocht met de naaldveld beplakken. Met een
paar knipjes geef je de stof meer ruimte. Knip of snij het overtollige vilt weg. Heb je nog dikke vlokken? Knip ze dan op deze manier weg. Prik met een priem de gaatjes voor de schroeven door. Ik laat je de bovenkant zien. Mooie afwerking, hè? Ik ben er zelf ook trots op, hoor. Tijd voor de gordijnpanelen. De Azemaki. Beplak eerst de ene kant en laat de 3 cm extra stof zitten. Plak daarna de andere kant erop. Werk weer vanuit het midden en knip of snij langs de rand af. Ik heb lussen van tuigleer met drukknopen gemaakt om de panelen vast te zetten. Het hangt wel van het soort raam af en afwerking van je bus of dat allemaal kan. En gaan we dan nu eindelijk in de bus plakken? Jazeker, er is genoeg ervaring nu om dat te gaan doen. Een lege bus werkt natuurlijk het eenvoudigst, maar dat is de onze niet. Dus werk ik om een aantal zaken heen. Ook geen probleem. Als eerste het tussenschot. Ik heb alle delen uitgeknipt volgens het stofplan. Ik check de vleugrichting nog even en markeer het midden van het naaldveld, zowel onder als boven. Ik heb ook het midden van het houten schot gemarkeerd. Zorg dat het mondje van de spuitbus schoon is. Spray in het midden een streep lijm en hang het stuk naaldvilt op. Net als bij de panelen eerder in de video, werk vanuit het midden. Zorg dat het naaldvilt rondom 3 cm groter is dan het te beplakken oppervlak. Het overtollige vilt knip of snij je straks af. Vouw de stof om en spray het hout en naaldvilt met rustige beweging in grote lijnen in met lijm. Als de lijm draden trekt, plak je het vilt vast met een wrijvende beweging. Knip de hoeken als die er zijn en verwijder het overtollige naaldvilt. Ben je nog niet helemaal zeker van je zaak? Doe het dan in kleine stapjes, zoals ik je hier laat zien. Opstaande randen en obstakels bekleden met het naaldvilt. Omdat er veel rek in het vilt zit, is het eenvoudig om over het buisje heen te stofferen. Trek het vilt er strak overheen, knip een klein gaatje in het midden van de cirkel, in dit geval dan, en knip dan in een aantal lijnen naar de buitenkant van de cirkel en duw het vilt naar beneden.
Voilà, geen enkel probleem. Dan op naar de rechterkant. Vouw het naaldveld om. Hou eventueel ter bescherming een stukje karton tegen het reeds beplakte vlak, zodat er geen lijm op komt. Spray hier ook weer rustig in brede lijnen de lijm zowel op het hout als op het naaldveld. Wacht tot het draad het trekt en plak vast. Op deze manier werk je recht en voorkom je dat de ene kant korter of langer is dan de andere kant. Ik laat je even zien hoe het geworden is. Op naar de schuifdeur. Zoals je ziet is dit van staal. Deze ontvet je eerst, dan hecht de lijm beter. Ik plak over de gaten heen. Je kan ze eerst dichtmaken, maar we zien later wel of we er 3D geprinte plaatjes op maat voor maken. Ik teken met de stift af tot hoe ver ik het vilt wil laten lopen. Dit is voor iedereen anders natuurlijk. Teken wel in de kleur van je vilt, anders schijnt het er later misschien doorheen. Ik begin hier ook weer in het midden. Lijm op het staal, daarna het naaldvilt en plakken maar. Nu hangt het naaldveld en kun je eerst de ene kant doen en daarna de andere kant, zonder dat je er helemaal onder hoeft te kruipen. Deze methode is ook fijner voor je armen hoor. Zet het naaldveld ook in het raamkozijn vast. Nu kan je het stuk raam knippen. Deze stukken kan je misschien wel gebruiken voor de panelen in je deur. Dus netjes en rustig knippen en kijk goed naar je stofplan. Het filmen is wat moeilijk doordat het nu nog donker is in de buscamper, maar het licht komt eraan. Tadaa! De diepliggende hoeken van het schuifraam. Ik weet dat doe-het-zelvers hier een beetje tegenaan hikken en dat is absoluut niet nodig hoor. Kijk maar met me mee. Ik heb bewust gewacht met het inlijmen van deze plek om het goed te kunnen laten zien. Dus plak vast. Geef in de hoek het naaldveld de ruimte door een aantal knipjes te maken. Met mijn 3D geprinte toeltje wrijf ik de stof de hoeken in en tegen het raamrubber. In sommige bussen kun je het vilt onder het rubber stoppen, maar bij ons lukt dat niet. Met mijn haartrekker of spatel druk ik het vilt aan de randen nog wat steviger aan. Snij met een stevig hobbymes het overtollige naaldvilt af. Met de citrus cleaner haal je de lijmresten weg. Ik laat je het eindresultaat even zien. De grijze panelen die ik eerder in de video heb beplakt zijn voor de raambedekking en de blauwe panelen aan de onderkant van de deur. We hebben de panelen bevestigd met trespassschroeven met een op maat ontworpen 3D geprint ringetje eronder. De achterdeuren. Eerst het metaal ontvetten en zo zien ze eruit zonder het naaldvilt en kan ik bepalen tot waar het vilt zal lopen. Want om het naaldvilt onder alle rubbers te plakken is niet handig en gaat niet altijd.
Het is zo ondertussen een mantra, maar ik heb het midden aangegeven, aan de boven, aan de onderkant van de stof en op de deur. De panelen aan de onderkant zijn reeds bekleed met Formo Furniture linoleum en worden niet met veel beplakt. Spray een streep lijm op het metaal in het midden om de lap stof op te hangen. Spray daarna de ene kant van het metaal en het naaldveld in. Wacht tot de draden trekken en plak vast. Wrijf met je handen de stof glad. Zo, en dan nu de andere kant. En zo werk je kleine stukjes tegelijk af. Knip rustig en netjes het stuk van het raam uit. Dit stuk naaldveld kan je misschien weer voor iets anders gebruiken. De hoek van de raamsponning in de achterdeur. Om niet het hele raam onder te kliederen, hou ik er nu een stukje karton voor. Ik hoop dat je het zo goed kunt zien. Het rode dopje maak ik vrij van stof. Er komt nog een hoek aan hoor. Deze is wat dieper. Wrijf het vilt goed naar de hoeken toe. Geef weer een aantal knipjes om het naaldveld de ruimte te geven. Ook laat ik je hier een zwart rubber rondje zien. Knip stukje voor stukje vanuit het midden van de cirkel de stof weg.
En dan de andere hoek. Op mijn 3D geprinte toeltje heb ik dus verschillende hoeken gemaakt. Handig hè? De kreukel die je aan de zijkant van de deur nog ziet, krijg je er makkelijk uit, doordat er rek in het vilt zit. En nog zo'n rubber rondje. Het is wel even pielen hoor. De deurhendel en panelen hebben we niet uitgehaald. Was ook niet nodig. Kijk maar weer met me mee. De andere deur werkt natuurlijk precies hetzelfde. Ik hoop dat deze video nuttig voor je is en je nu zelf je camper durft te verplakken met naaldvilt. Ik zal je nog even het eindresultaat laten zien. Tot de volgende video. Maar